Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. De gasten bij mij in de studio zijn goed gearriveerd en we gaan hen eens even laten voorstellen. Van links naar rechts. Ik ben Mirjam Bouwers van het Parapluhuis in Heerlen. Hey, en ik ben Pet van Pet's Tosti Bar in Heerlen. En jullie zijn hier voor... Vertel. Iedereen Majesteit, een heel erg inclusief leuk feest in de Schroliestraat bij ons voor de deur, aanstaande zaterdag Koningsdag. Iedereen Majesteit. Kijk, en ik hou hem even in beeld. Een joekel van een poster, hè. Iedereen Majesteit op zaterdag 26 april in de Saroleastraat van 11 tot 5 uur. Aanstaande zaterdag, dus Koningsdag 2025. Iedereen Majesteit. Zeg, even terug naar hoe het eigenlijk oorspronkelijk begonnen is. Hè? Wie is tot het initiatief gekomen? En we blikken even terug naar vorig jaar. Het idee is ontstaan doordat ik me bedacht, of wij ons bedachten uiteindelijk, dat Heerlen heel veel verschillende culturen kent, heel veel verschillende mensen, verschillende genders. En Koningsdag eigenlijk echt een Hollands feest is. En ik me bedacht, waarom maken we dat niet wat meer all-inclusive, zodat iedereen een dag heeft om feest te vieren. En waarin we alle mensen omarmen die in Heerlen wonen. Ja, dus inderdaad iedereen Majesteit. Hè? Precies. Dus niet de Majesteit, maar iedereen Majesteit. Iedereen Majesteit. Ja. En met de nadruk op iedereen, want jullie hebben een speciale samenwerking met, hè? En vertel maar. We hebben een samenwerking met Queer Parkstad. Dat is een stichting die er is voor mensen met een ander gender of met een andere seksuele voorkeur, of hoe je dat ook noemt. Voor mij zijn het gewoon allemaal mensen. Net als mensen van een andere cultuur of met andere opvattingen. Iedereen is gewoon mens. En dat is ook eigenlijk wat Queer Parkstad vertegenwoordigt. Een plek voor iedereen. Ja, inderdaad. Het is niet alleen zeg maar voor iemand die een andere seksuele voorkeur heeft, maar ook gewoon voor jou, voor mij. We kunnen daar ook gewoon naar binnen lopen als je dat wil. Je kunt ook gewoon een koffietje drinken. Je kunt er gewoon gezellig met hun bingo's meedoen en zo. In de Oranje Nassaustraat ligt dat. Mm-hmm. Dat moet wel even vermeld worden. En wat me meer ook wel aangeeft, ja, dat is ook voor iedereen. Dus ook net zo als ons feest, iedereen Majesteit. En daar is ook iedereen Majesteit. Iedereen Majesteit 2.0. We gaan even naar 1.0. Dat was afgelopen jaar. Jullie zijn toen ook in de studio geweest en hebben daar het een en over gezegd. Hoe was dat? Hoe is dat bevallen? Was het druk? Was het buiten verwachting? Vertel, wie gaat er wat over zeggen? Nou, ik denk dat we meteen in onze enthousiasme schieten, zeg maar. Hè, als we het over vorig jaar hebben. Hè. Het mooiste ervan, Reinier, was dat is ook in het artikel van dit jaar, van vandaag vermeld, in de VIA. Het blad waarbij Dagblad de Limburger zit. Hè. Mm-hmm. Daar wordt ook in gesproken over het drukste gedeelte was gewoon bij ons voor de deur. Mm-hmm. Daar kwam niemand meer langs, letterlijk niet. Daar zag het echt zwart van de mensen, om zo te zeggen. Ja, vertel even precies waar het is. Want degenen die er vorig jaar niet zijn geweest, die willen natuurlijk weten waar het precies is. Nou, Reinier, we houden dat bij ons voor de deur. Dus bij ons tegenover het Parapluhuis nummer 64... en tegenover de Pet's Tosti Bar nummer 66. Dus daar gebeurt het eigenlijk allemaal. We hebben een podium wat opgebouwd wordt. En daar zullen de optredens zijn. Daar zal Gigi Love, onze Stanny, zal daar acte de présence geven als Gigi Love, zo moet ik het eigenlijk zeggen. Daar gaan we dadelijk het een en ander over vertellen. Ja. Maar dat was vorig jaar inderdaad ook, zo moet ik het zeggen. Vorig jaar was dat ook op die manier en ook op die locatie. Ja. Want even precies om te zeggen waar het is. Je loopt langs het Choreo Center naar beneden. Juist. En dan ga je de hoek om. En daar moet je zijn, hè? Nee, niet de hoek om. Het is eigenlijk gewoon rechtdoor. Ja. Rechtdoor. Ja, maar niet het Maankwartier in, toch? Nee. Nee, maar het is wel op dat stuk, hè? Ja, oké. Dus hoe noemen ze het? Bovenste gedeelte van de Strool is het, hè? In de volksmond. Het is precies tussen de ingang van het Choreo en de oude poort van Heerlen in. Precies. Nou hebben we het duidelijk, in ieder geval.
Dat dus. Vorig jaar, even terug naar vorig jaar. Mirjam, de bevindingen van jou van vorig jaar? Ja, het was fantastisch. Ik heb ontzettend ervan genoten, hoe druk het was. Dat natuurlijk ook, hoeveel animo ervoor was. Maar ik heb vooral heel erg genoten van het feit dat iedereen gewoon samen feest stond te vieren. Precies waar het evenement voor bedoeld was. Dat iedereen gewoon zich samenpakte. Precies zoals ik het voor ogen had. Dus het DNA voor 2025, dat was al gelegd vorig jaar in 2024. Ja, dan begin je natuurlijk weer met organiseren. Pat, vorig jaar, leuk programma, hebben we het ook over gehad. Er was ook nog iets met de boxschool ook nog, volgens mij. Dat was in mei was dat geweest. In mei. Dat was een initiatief van mij toen. Dat was iets waar jij over kwam. Sperren en weet ik wel allemaal. Ja. Dat is dus nu niet het geval. Nee. Wat gaat daar nou precies gebeuren, die 26e? Vertel maar. Er zijn elk uur optredens van onder andere dus Gigi Love. Gigi Love is een topzangeres. Maar echt een gigantisch goede stem. Er is een optreden van DJ. Ook een hele leuke, fantastische zanger en pianist. Er zijn tussendoor blokken dans van Wonderland Burlesque. Ja, het is gewoon echt hartstikke te gek. En tussen de optredens door is er gewoon heerlijke muziek. Een lekker drankje, een lekker hapje. Pat heeft heerlijk bier. Ik heb een cocktailbar. Pat heeft lekkere tosties. Ik heb lekkere hapjes. En het wordt gewoon één groot feest. Nou, dus je hoeft eigenlijk thuis niet te eten, zullen we maar zeggen. Hè? Want nee. het tijdstip, vertel dat even, dus zodat we precies weten hoe laat dat begint. Aanstaande zaterdag 26 april. Doorlopen in de Sarolea-straat tot helemaal op het einde. Ja. En dan, hoe laat begint het, Pat? Van 11 tot 5 hebben we dat. Van 11 tot 5. Het loopt stiekem altijd wel een klein beetje uit. Ja, niet doorvertellen. Dat gaan we niet zeggen. Mirjam, even naar jou. Want je wil even een bedankwoordje doen aan de gemeente. Hè? Vertel. Precies. Ik wil een bedankje doen aan gemeente Heerlen. En met name de Reuringregeling. En dan met name aan Marion van Laar. De gemeente Heerlen die steunt dus initiatieven vanuit ondernemers die de reuring in de stad bevorderen. En daar zijn wij hartstikke blij mee, want het is gewoon ook voor de stad dat wij dit doen. Ja, alleen de naam al, reuring, dat is al goed. Buiten dat, eigenlijk in het verlengde hiervan, is er ook nog een speciale tentoonstelling op het Van Grunsvenplein. Hè? Klopt. Op het Van Grunsvenplein is de Pride fototentoonstelling. Met inspirerende verhalen vanuit de LHBTQIA+ communities. En die wordt ook ondersteund door Stichting Queer Parkstad en door de gemeente Heerlen. En ik ben zelf al 2 keer gaan kijken. Dat is bijzonder indrukwekkend. En ik vind het heel erg mooi, maar ik vind het tegelijkertijd ook eigenlijk heel erg dat het nog steeds nodig is om daar aandacht voor te vragen. Dat gewoon iedereen gewoon mag zijn wie die is. Eigenlijk is het bezopen dat dat nodig is. Pat, waarom moeten de mensen daar aanstaande zaterdag van 12 tot 5 daar aan de Sarolea-straat naartoe komen? 2.0, hè? Iedereen majesteit 2.0. Waarom? Nou, sowieso omdat het een groot feest wordt. Ja, en het is, eigenlijk straalt het ook een beetje uit, hè, zoals de zaak van Mer is, zoals de zaak van mij is. Iedereen is welkom. En dat iedereen over de vloer mag komen. En dat iedereen mee mag doen. En zoals vorig jaar eigenlijk ook zichtbaar was. Mensen die hier niet van wisten. Die gewoon langskwamen omdat het Koningsdag is, geloof ik, hè? Ja. En die er dan toch bij blijven en toch ook meefeesten met ons. Die dan in eerste instantie geen weet van hebben gehad wat voor een feest het eigenlijk is. Mm-hmm. En dan toch bij ons blijven hangen. En dat heeft ons zo goed gedaan. Ja. Nou, welke combi kun je nou nog beter nemen als dit? Of je gaat van tevoren eerst naar die tentoonstelling op het Burgemeester Van Grunsvenplein, want het wordt ongeveer 18 graden en 90% droog weer.
Of je doet het daarna, nadat het bij jullie is afgelopen... dat je dan nog even naar de burgemeester van Grunstenplein gaat... en naar die tentoonstelling kijken. Met dank aan de gemeente Heerlen en alle vrijwilligers die erbij betrokken zijn... want die zullen er uiteraard ook zijn. Absoluut. Jij wilde nog wat zeggen, Mirjam? Jij wilde nog wat zeggen? Nou, ik wilde nog zeggen dat de tentoonstelling nog tot 9 mei loopt. Mag ik jullie succes wensen aanstaande zaterdag? Dankjewel. Prima weer. En ik hou hem nog eventjes in beeld voor het geval dat u het gemist hebt. Hè. Kijk, iedereen majesteit. 26 april aanstaande aan de Sarolea-straat. Ik hou hem even zo. Hè. Vanaf 11 uur, niet 12 uur, vanaf 11 tot 5 uur. Dus ik zou zeggen, toi, toi, toi. En adie en houd ik vrije. De rust. Adie, wa? Adie, wa? Adie.